Het is niet gek dat veel toeristen West-Vlaanderen een mooi vakantieoord vinden, zoals u achter mij kan zien. Toerisme, volgens sommigen het levensbloed in West-Vlaanderen, volgens anderen het verderf. Maar wat vinden de meeste mensen? Dat zoeken wij vandaag uit in Stelling van de Week. Met als stelling: de toerist is van harte welkom in West-Vlaanderen. Ik vind het hier altijd fantastisch. Wij komen hier al 40 jaar, dus waar is er mis mee? Wij komen vanuit Eindhoven en dit is gewoon geweldig. Ja, dat vind ik wel vriendelijk van jullie. Nee, maar het gevoel hebben we ook hoor, dat we echt welkom zijn in dit eilandgedeelte van Zeeland. Is voor ons wel heel nieuw. Oké. Wij waren altijd op Walcheren. En dit is de eerste keer dat we hier in Zeeuws-Vlaanderen zijn. En denkt u nog eens een keer terug te komen naar West-Vlaanderen? Ja, misschien wel. Nou, maar we moeten er nog wel even over nadenken. Oké. Ik ben hier, ik voel me wel welkom hier zo. Ja, dankjewel. Is dit uw eerste keer in West-Vlaanderen? Ja. Ja. Ja, wat mij betreft prima. Ja, het is hier mooi, het is hier gezellig. Het is hier, wij hebben heel mooi weer gehad. Dus ja, ik zou zeggen van harte welkom. Ja. Ja, ik sluit me daarbij aan. Het is een fijne omgeving, relaxte omgeving. We hebben hartstikke mooi weer gehad. Dus ja, wat dat betreft een fijne vakantieomgeving. Ik vind dat een goede stelling. Ja, dat is mijn mening. Als we allemaal een beetje voorzichtig zijn, waarom zouden we niet welkom zijn? Ik vind het hier een prachtig land. Er komen hier heel veel toeristen. Het is hier ook gezellig om te wandelen. Eens gewoon een middagje uit eten te gaan. Het is hier enorm rustig. Gezellig voor te wandelen met de hond. Ich bin schon das zweite Mal hier. Ich war schon 2019 hier und wir fahren oft nach Holland und wir waren auch schon in Kalanskop und uns gefällt es sehr gut hier. Und es ist ein sehr hundefreundliches Land. Wij zijn zelf toeristen, we hopen dat we welkom zijn. Ja. Wij voelen ons in ieder geval heel welkom, absoluut. Ja. Dat is erg fijn om te horen. Bent u al eerder in West-Vlaanderen geweest? Ja, maar nog nooit. Nu verblijven we hier voor 3 weken, dat hebben we nog nooit gedaan. Meestal is het een eendagsvakantie, maar nu is het wel bijna 3 weken. Ja. Wat een interessante stelling van de week was dat, zeg. Het moet gezegd worden dat de meerderheid van de mensen het eens is dat de toerist welkom is in West-Vlaanderen. Het moet ook worden gezegd dat de meeste geïnterviewden wel toeristen waren. Dat is op zich wel jammer, maar toch ook wel weer interessant. Dit was Stelling van de Week.